Goeiedag iedereen, de Terneuzen, locatie hier, portaal van Vlaanderen, informatiekantoor. Kijk, hier even verder heb je Terneuzen station. Nog even het onderwerp in de kijker. Terneuzen Centraal. Dus meer bepaald dan de verbinding Terneuzen-Gent. En verder heb je dus wel goederentransport. Dat is nu al jaren, meer dan 10 jaar dat men erover spreekt, van hier een verbinding te voorzien voor passagiers. Passagierstrein, dat is er nog altijd niet. Maar het is juist dat onderwerp die nu ook wel belangrijk is. Met de situatie van de Westerschelde-tunnel, die zal sluiten volgend jaar. Een hele periode was de oplossing dus ook wel hier van passagierstreinen in te zetten met België. Verbinding Gent, en zo kon men verder reizen naar Antwerpen en eventueel ook verder naar Breda. Dus beste mensen, er is een spoorlijn aanwezig, maar nog altijd geen passagierstrein. Dat is het jammer van al. We hopen dat dat zal veranderen. Het is nooit niet te laat om veranderingen te plannen hier. Maar bon, het duurt al zoveel jaar en het zou zeker een oplossing geweest zijn van de passagierstrein dan in te schakelen voor het volk die eventueel dan naar de andere kant moet. Met de trein wel een omweg, maar bon, met de trein is ook wel ook een voordelige optie ten opzichte van de auto.